Professionalize in the Hip-Hop Industry, hosted by welkom, ik ben Femke. Ik werk voor Boumaillé als artiestenmanager en eventorganisator. Maar daarnaast is Boumaillé ook een boekingskantoor, voornamelijk voor DJ's en live acts. En ik ga jullie vandaag modereren doorheen het gesprek. Ik ga de panelleden zichzelf laten voorstellen. En ik ga dat ook doen met een extra vraag daarbij. Namelijk, Sammy heeft een promofilmpje opgenomen voor Inside the Circle en heeft daar nooit geantwoord op de vraag wat zijn favoriete track van het moment is. Dus ik vind dat het tijd is dat wij antwoorden krijgen, Sammy. Dus ook voor Bert en Marie. Daarbij stel jullie zelf voor. Wat doen jullie in de muziekindustrie en wat is jullie favoriete track van het moment? Bert, ik zie je diep nadenken. Moet jij de spits afbijten? Ja, ik zal beginnen. Hallo iedereen, ik ben Bert. Ik werk bij Rococo, een managementkantoor uit Antwerpen. Wij zitten hier ook in Trix op kantoor. Ik denk dat ik ongeveer al 5 jaar daar werk. De act die ik manage, die dat relevantst is, denk ik, voor dit panel, is Black Wave. Dus ik doe het management van Black Wave. Daarnaast werk ik ook met Mescrème Mees. Doe ik ook het management van Willem Ardui, een van de jongens van Black Wave, die daar een solo-project heeft. En ook heel veel voor andere artiesten produced. Ook het producer management is iets waar dat ik wel mijn weg in ken. Favoriete track van het moment? Ik weet het echt niet. Ik ga antwoorden met een album, want ik ben de laatste tijd heel veel naar het nieuwe album van Samfa aan het luisteren. Dat ik echt gewoon ongelooflijk vind. En eigenlijk mocht je eender welke track van de album kiezen. Ja. Nice, merci. Sammy. Hallo, mijn naam is Sammy. Ik ben A&R manager voor Top Notch en Noah's Ark Benelux. En mijn taak is eigenlijk het tekenen en het creatief omkaderen van artiesten. Dus mee bepalen wat alles wat artistiek bevat. Dus de sound, featurings, hoe het artwork er gaat uitzien, de videoclip. En bepaalde concept binnen het album of rondom het imago van de artiest. Dus dat is voornamelijk mijn taak. Dus, en dan tekenen van artiesten in België en Nederland. Mijn favoriete nummer is heel moeilijk. Ik luister heel veel muziek. Ik heb heel veel artiesten die ik uitbreng, dus ik moet altijd oppassen wat ik zeg. Dus ik ga geen artiest van mij zeggen. Ik ga PLK zeggen en Demain. Dus een Franse artiest, Polak. Ik ga die zeggen. Marie. Ik ben Marie. Ik ben assistant booker bij Live Nation. Ik zit daar nu ondertussen 2 jaar. En wat doen we? Ja, wij boeken artiesten, concerten, mede festival line-ups. Dat is in de notendop wat wij doen. We gaan daar zoiets wel dieper op in, denk ik. Mijn favoriete nummer was eigenlijk, ik wist dat direct toen ik die video zag. ik luister ook wel heel veel muziek, maar momenteel staat I van Keitra Mine echt op repeat bij mij. Dus dat was een easy one. Super. Shots. Sorry, Marie. Oké. Wie dat mij kent, weet dat ik heel lang jeugdcultuurberger ben geweest. Dus ik heb mijn vragen een beetje opgesteld eigenlijk voor nieuwe beginnende artiesten binnen de hiphopsector. Maar nu dat ik hier mensen voor mij zie zitten, ben ik niet zo zeker dat dat onze doelgroep is vandaag. Dus ik wil eens eerst even checken bij het publiek. Zitten hier artiesten, mensen die graag in de hiphopsector verder willen en daar vragen over willen krijgen? Of is het eerder...
Of is het toch eerder de scene, de sector zelf die hier zit en gaan we gewoon over de hip-hop-industrie in gesprek gaan? Ik denk dat dat logischer is. Dus mijn basisvraag, wat doet een label, boeker en manager, lijkt mij niet echt relevant op deze moment om daarop in te gaan. Dus we gaan die skippen, tenzij dat er iemand daar toch nog vragen over heeft. Misschien wat ik nog wel een interessante vind. Jullie zitten hier wel vanuit een label, bookings agency, management. Zijn er nog zo andere actoren binnen de muziekindustrie waar het ermee samengewerkt wordt en waar niet altijd aan gedacht kan worden, zeker binnen de hip-hop sector, die misschien ons nog verder kan doen professionaliseren? We hebben er net ook met Allen een gesprek over gehad, zo facetten dat daar nog belangrijk in kunnen zijn. Zijn er zo zaken waar jullie aan denken? Ik denk het grootste verschil met Nederland is onze publishingwereld. Daar kan Bert natuurlijk ook heel veel over vertellen, dat Bert zelf actief is. Maar naar mijn gevoel ook de enige die ik ken die op het Belgisch terrein publishing aan het uitvoeren is. Misschien voor de zaal publishing is eigenlijk... Dus wij als label zijn verantwoordelijk voor de masterkant. Dus eigenlijk het resultaat dat je hoort en de rechten rondom het uitgevoerde. Maar het publishing draait rond de auteur en de compositie. Het zijn eigenlijk twee verdienmodellen van een artiest waar nog te weinig artiesten eigenlijk van bewust zijn dat er naast de labelkant nog een verdienmodel is. En die zelfs heel interessant kan zijn als je op de radio komt. En ik denk dat Bert dat kan aanvullen. Of... Ja, voor mij is een publisher echt wel een belangrijke rol om in te vullen. En ik denk dat dat ook iets is wat in sommige gevallen zelfs voor een label gewoon interessant kan zijn. Dus wat een label eigenlijk doet, om het echt heel simpel te zeggen, is een label krijgt de nummers die af zijn en moet die nummers gewoon gaan verkopen of gaan zorgen dat die zoveel mogelijk mensen bereiken. Of de juiste mensen bereiken, afhankelijk van wat de doelen zijn. Terwijl een publisher gaat echt gewoon samenwerken met schrijvers of producers en gaat echt zorgen dat de muziek die gemaakt wordt bij de juiste artiest geraakt. Dus, zoals Sami zei, ik heb een klein publishingbedrijfje waar ik nu ook twee mensen heb getekend. En dat zijn echt gewoon mensen die dat produceren voor andere artiesten. Dus die gaan echt gewoon samenwerken met dan eender wie of wie dat bij hun past. En die gaan echt gewoon muziek maken die dat dan door die andere artiesten als project uitgebracht wordt. En ja, zeker in de hiphopwereld is dat wel iets wat gewoon belangrijk is. Je hebt gewoon vaak producers die dat muziek maken voor rappers die niet per se zelf goed zijn in beats maken of zo. Ook veel van mijn artiesten, en bijvoorbeeld bij Willem doe ik niet het publishing gedeelte, maar ben ik wel verantwoordelijk als manager voor zijn producervlak. En daar is dat wel echt gewoon... Ik die Willem dan ja, in zoveel mogelijk juiste studio's met zoveel mogelijk coole artiesten zetten. En dat is wel... Ja, ik denk een publisher is zeker wel belangrijk. Daarnaast heb je natuurlijk ook je marketingteam. Maar dat hangt er heel hard vanaf of dat je wat voor deal dat je hebt bij een label. Of dat je label dat in-house doet. Of dat je externe mensen nog erbij pakt om je muziek naar de radio te brengen. Of te pushen bij Spotify of bij de juiste blogs. Maar ik denk wel dat een publisher nog een groot belangrijk deel is van je team. En daarnaast denk ik, vanaf dat het een beetje internationaler wordt, heb je ook een agent die boven de lokale boeker staat, die dat eigenlijk gaat coördineren wat er gebeurt in dan Europa of in de wereld. Dus die gaat dan met Maries in Duitsland en in Frankrijk en in Engeland samenwerken om te zorgen dat je tour klopt. Dat je niet van Barcelona naar Oslo en dan terug naar Portugal moet gaan, bijvoorbeeld. Dus dat je route klopt, dat je met de juiste partners samenwerkt in de juiste territoria. Maar dat is, ja, dan zijn we over professionalisering en zelfs internationalisering bezig. Dus dat is misschien nog een stap verder dan wat dat er hier moet besproken worden. En hoe werken jullie dan juist allemaal samen, onderling?
als je dat dan ziet, je hebt publishers, managers, labels, boekers. Hoe moet je dat vanuit een als artiest zien om hoe dat die samenwerkingen zich juist gaan vooruitgaan? Ik denk dat dat nooit dezelfde volgorde is. Ik heb artiesten gesigned zonder manager, waar er na dan een manager aan toegevoegd wordt. Ik heb artiesten gesigned die wel al een boeker hadden. Maar wij kunnen bijvoorbeeld ook een aanzet geven als we ze getekend hebben om hun team te versterken en voor te stellen aan Live Nation. Maar dus, het valt eigenlijk allemaal een beetje te zien, omdat elke artiest heeft zijn eigen kracht. Dus als een artiest heel bewust is van ondernemen van zijn eigen kracht, dan zal hij geen manager nodig hebben. De een heeft misschien geen label nodig. En de andere is eigenlijk op live-gebied al zo'n sterk act, waardoor eigenlijk al de rest pas later komt. Voor mij was dat bijvoorbeeld mijn Stikstof, dat eigenlijk live al zoveel deed, zonder enig label. Volgens mij zal Dis wel als manager ergens in de achterkant geweest zijn, maar nog niet zo hard als de laatste jaren. Maar dat is echt een act die zijn eigen heeft opgebouwd door live en independent hun eigen echt op te krikken tot een van de grootste namen in België. Dus het is eigenlijk echt verschillend per artiest, omdat die zal zijn kracht ergens hebben. En dat is alleen maar leuk eigenlijk, dat als een artiest dat heeft. Is dat ook zo bij jullie, Marie? Zijn jullie er ook voor open dat jullie ook zien van waar ligt de kracht bij artiesten? Zouden jullie ook een artiest bij jullie onder jullie roster laten komen die bijvoorbeeld geen management heeft, geen dergelijke ondersteuning? Ja, dat gebeurt wel. Soms wisselen managements ook en is er een overlap van dat de artiest het zelf doet tot die iemand nieuw heeft gevonden of een artiest die daar wel heel sterk in is om zelf zijn agenda en alles wat daar rondkomt te beheren. Dus dat gebeurt zeker wel. Het is ook niet zo dat wij gaan kijken, oh ja, heeft hij een manager of niet? Dat is ook wel hoe hard wij geloven in de act. Ik denk dat vooral het belangrijkste is. En we zullen ook altijd wel aangeven wanneer we merken dat het wat moeilijker loopt. En dan zal de artiest waarschijnlijk ook wel zeggen, ja, ik heb wel nood aan een manager. Meestal hebben wij ook wel de connecties om dan eens te horen of er managers zijn die tijd hebben, die het zien zitten. Dus dat is wel zo aan wisselwerking. Ja. En Bert, wat is juist de functie van een manager dan tussen al die samenwerkingen die er zijn? Ja, ik denk dat manager... Ja, eigenlijk wat jij zegt, een manager zit tussen al die samenwerkingen. Dat is gewoon wat dat denk ik mijn grootste taak is. Is zorgen dat artiesten gewoon kunnen bezig zijn met hun muziek maken. En voor de rest zich niet te veel moeten aantrekken. Uiteraard, als ze zich dingen willen aantrekken, is dat heel belangrijk om hun daar wel in te betrekken. Maar ik denk dat mijn grootste... Wat ik vooral doe, is een soort van filter of buffer zijn tussen al die partners die dat dan met vragen naar de artiest zitten. En ik probeer ten eerste zoveel mogelijk van die vragen zelf op te lossen, zodat zij daar niet mee bezig moeten te zijn, hoeven te zijn. En ten tweede, denk ik, zorgen dat gewoon al die vragen op een of andere manier kunnen gebundeld worden. Dus... met Blackwave of met Meskrem, ik zorg gewoon dat ik daar 1 of 2 keer per week mee bel. En dan gaan wij even dat lijstje af, in plaats van dat die bij wijze van spreken elke dag worden gebombardeerd met 100 mails vanuit een label en vanuit hun boeker. Dus ik denk dat de grootste, of een van de belangrijkste taken is van een manager. Ten tweede is, doordat je met verschillende artiesten samenwerkt, begint je netwerk ook gewoon uit te breiden en kunt je ook, ik denk dat een tweede groot punt is als manager, dat je gewoon de connecting the dots, als je denkt van, wauw, dit is interessant voor artiest A, misschien kan ik daar met artiest B ook iets mee doen. Stilkens aan begint je ook gewoon met iedereen samen te werken. Ik werk samen met Marie, ik werk samen met Sammy.
En dat is al met verschillende artiesten op verschillende manieren geweest. En als ik nu iets nieuws zou, een nieuwe artiest zou vertegenwoordigen, zou ik ook direct denken, ah, misschien is dit iets voor Topnotch, of misschien is dit wel een goeie om met Live Nation samen te werken. Maar ja, ik ben even goed in contact met alle andere labels en alle andere boekers. En daarnaast doen wij ook natuurlijk gewoon boekhouding en administratie en Ik wil wel nog even aanvullen dat dat wel een heel belangrijke factor in samenwerking is, zo'n manager. Omdat, ik denk dat Marie dat ook wel kan beamen, maar als een artiest te veel rechtstreeks met label of boeker, ja, dan krijgt ze elke dag, hey, heb je al een boeking deze week, want ik heb geld nodig. En bij mij is dat hetzelfde over, ja, die filter is heel belangrijk, omdat iedereen heeft zijn dagtaken en zijn prioriteiten. En ik probeer ook wel altijd die lijn strak te houden en aan te geven, die grens ook aan te geven, artiesten van bro, I love you, maar check je manager eerst voor je. Want ik heb hem al... Of ja, soms gaan ze je manager voorbij terwijl het antwoord al bij de manager ligt. En dat is gewoon omdat ze zo... is ook niet vreemd hoor, want ze zijn met hun eigen carrière bezig. Het is soms hun enige inkomen. Dus ze zijn dan wel heel druk bezig met alles, maar ze moeten ook wel hun team vertrouwen. Is dat de boeker, is dat het label of manager? Dat is wel heel belangrijk. Ja, maar dan inderdaad hoorde ik jullie zeggen, hè, manager is niet zo belangrijk als we een samenwerking aangaan, maar toch is het wel belangrijk dat die manager er komt gedurende de samenwerking dan. Ja, ik denk dat dat... Een artiest hoeft zeker niet te beginnen met management, maar op een bepaald moment wordt gewoon een carrière te groot om dat zelf te kunnen blijven doen. En ik denk dat dat ook gewoon heel hard van artiest tot artiest afhangt. Hè. Ik bedoel, er zijn ook gewoon ja, internationale, mega bekende artiesten die gewoon zelf hun management kunnen blijven doen. Maar als je voelt dat je als artiest meer bezig bent met het zakelijke als met het artistieke, dan komt er gewoon wel een punt dat je misschien wel moet beginnen nadenken om iemand erbij te nemen. Maar los daarvan raad ik ook wel gewoon alle artiesten aan om eerst het gewoon even zelf te proberen. Omdat dat ook gewoon belangrijk is om te weten wat er achter de schermen speelt. En ik probeer ook als manager altijd mijn artiesten wel heel hard te betrekken bij dat strategische en dat zakelijke. Ik ga natuurlijk niet zeggen van, die hoeven niet zelf hun facturen te sturen en zo van die dingen of hun boekhouding in te vullen, maar die kunnen wel al die boekhouding nakijken. Als die vragen hebben, dan gaan we dat altijd... Ik ga ook nooit zeggen van, dit contract, trust me, het is oké, teken het. Maar nee, we moeten dat samen bekijken. Ja. Dus ik denk wel dat het superbelangrijk is om als artiest ook gewoon eerst even zelf te kijken waar dat je komt. En dat geldt ook voor een label of een boeker. Het is ook niet nuttig om vanaf... het kan nuttig zijn om vanaf het begin zo'n partner te hebben, maar dat hoeft ook zeker niet. Maria, wou er ook nog iets op zeggen? Ja, ik wou aanvullen. Wij merken dat ook wel heel vaak met zo beginnende artiesten zonder management. Is dat zeker te doen om rechtstreeks contact te hebben. Maar er komt ook wel een punt waar dat ze in hun releases en zo onze visie gaan vragen. Maar daar zijn wij eigenlijk niet... voor. Wij zijn echt voor de shows en natuurlijk volgen wij dat mee op omdat we een plan moeten hebben om shows vast te leggen en zo. Maar op dat punt merk je wel dat het goed is als daar een manager tussen zit of iemand die dat coördineert met de artiest. Dus ik denk dat het daar dan wel belangrijk wordt om een management te gaan zoeken. Maar ik zit natuurlijk vooral bij de starters, de jonge generatie van artiesten, en is dat er altijd heel hard op zoek wordt gegaan naar managers. Hè. Als ik me niet vergis, heeft Vibe daar ook ooit een onderzoek over gedaan waarin dat er eigenlijk weinig artiestenmanagers zijn, laat staan echt hip-hop-managers. Hoe kijken jullie naar iets wat ik toch heel hard zie, is de self-made managers, dus vaak vrienden of mensen uit de entourage die het management beginnen opnemen. Is dat positief? Geeft dat een nieuwe wind doorheen de industrie? Heeft dat ook negatieve aspecten? Als ik voor mijn eigen mag praten, ik ben eigenlijk begonnen als manager.
van mijn vrienden. En dat was eigenlijk vooral uit noodzaak. En dat we vandaag de dag nog moeten benoemen dat er weinig hiphopmanagers zijn, vertelt heel veel. Maar hoe dan ook, al zijn wij het populairste genre, blijven wij een onderschatte plek voor velen in de industrie. En stellen veel mensen de vraag of daar een verdienmodel in is. Dus enerzijds vind ik dat helemaal niet erg, omdat die self-made, ik herken mezelf daarin en ik ben gewoon keihard blijven rammen op deuren en ik heb een positie waar ik nu van mag dromen. En ik denk dat dat één veel langer had genomen als ik het volgens de gewone weg had gedaan. Sterker nog, als ik het had moeten studeren, had ik nooit afgestudeerd, omdat ik gewoon niet gemaakt ben om in een klaslokaal te zitten. Dus ik vind dat heel belangrijk, omdat als je start uit noodzaak, is dat ook een beetje starten uit overleven. En dat is wel een heel andere mindset dan het allemaal meekrijgen of dat het allemaal vlot loopt. Of, ja, ik kon ook popmuziek gaan A&R'en en ik had 4 Mia's vorig jaar gewonnen, maar dat is geen battle voor mij. Dat is niet waar ik voor opsta en denk van, oh, daar krijg ik echt zin in, snap je? Al die tegenwerking is voor mij super harde brandstof. En zelfs vandaag de dag nog. We zitten terug in een fase dat de populariteit iets minder is. Dus het terug harder werken is voor ons. En ik vind dat super leuk, omdat wanneer de wind meegaat, dan voelt het allemaal niet zo naturel of lekker aan zoals het vroeger was of zo. En die honger moet ook voor een artiest blijven, maar ook voor mensen als ons, omdat er is veel meer te bereiken. En daarmee dat ik denk van die self-made managers, super hard en super belangrijk, maar ik denk dat er ook heel weinig platform is om sterker te worden als manager in die positie, als je het zelf probeert. Je moet echt al bij een PXL of zo gaan studeren. En daarbuiten zullen er af en toe workshops gedaan worden, maar er is niet echt een plek om daar beter in te worden of zo. Ik zelf ben al heel veel panels gegaan in Nederland om bij te leren. Maar dat is ook weer Nederland. Dus dat is al mijn ervaring natuurlijk. Bert, als artiestenmanager zelf zijnde, heb jij daar een... Ja, zowel Marie als ik hebben PXL Music gestudeerd, dus wij zijn dan per definitie... Dat is geen shot trouwens. Misschien geen self-made managers, maar PXL-made managers. Ik denk dat op zich elke manager een beetje self-made is. Je hebt de theorie en de theorie kun je vinden in een paar toffe boeken. Vibe heeft een hele... uitgebreide site waar je heel veel info kunt vinden. Maar uiteindelijk begint je met een act te werken en blijkt dat toch gewoon totaal anders te zijn dan dat op papier is. Ik denk dat het ook gewoon per act een totaal verschillende werking is. Dus ik vermoed dat eigenlijk op zich... ik vind dat altijd heel interessant, ook als ik dan nieuwe managers of managers tegenkom die dat dan echt self-made zijn. Dus die dat nooit iets hebben gestudeerd in die trend. Die komen ook met heel frisse inzichten. Soms denk ik dan... ik heb dan ook al een paar managers ontmoet die dat best grote en goede en succesvolle acts doen, die dat verschil tussen publishing en labels niet kennen, bij wijze van spreken, of die dat niet weten wat een artiestendeal is of een licentiedeal. Dus dat kom je dan ook weer tegen. Maar ik denk wel gewoon dat dat uiteindelijk is gewoon inderdaad... Ja, ik denk dat veel artiesten in het begin gewoon meer hebben aan een ongelooflijk enthousiaste vriend die dat de juiste intenties heeft dan aan een van de grote Belgische managers die eigenlijk geen tijd heeft om daar echt energie in te steken. Ik ben 100% voor die self-made managers en er zijn gewoon op dit moment gewoon veel te weinig managers in general. Dus ja. Hoe meer mensen dat zien, het is echt een toffe job. Dat is waar. Mocht je het willen doen, ik kan het alleen maar aanmoedigen. Ja.
En Marie, jullie zitten ook echt in die industrie, om het zo te zeggen. Hoe zou dat vanuit Live Nation, als je dan met een self-made manager aan het werken bent, staan jullie daar dan ook bij stil? Of is dat een aspect binnen de sector waar jullie geen ruimte voor kunnen maken? Van, bijvoorbeeld, wat managers ook doen, contracten nalezen, kijken of dat de rechten in orde zijn, et cetera. Natuurlijk, iemand die er komt, het is sowieso al ingewikkeld. Kunnen jullie daarin begeleiden of maken jullie daar ruimte voor? In principe werken wij met acts waar wij gewoon in geloven. Die wij zelf goed vinden, waar wij zelf achter staan. Zoals ik zeg, als die geen manager hebben, als die een self-made manager hebben of iemand die heel ervaren is en al jaren in het vak zit, voor ons maakt dat eigenlijk geen verschil. We gaan gewoon werken uit geloof naar die artiest toe. En wij merken wel wanneer dat er iemand nieuw in de sector bezig is met een act, maar wij zullen die daar niet op afschrijven of zo. Wij gaan zeker helpen, maar wij hebben ook niet de ruimte om mega veel advies aan die manager te gaan geven. Dat is ook niet onze positie. Voor ons is het belangrijk dat dat iemand is die dat goed opvolgt met ons, maar ook met de artiest. Ik denk dat dat vooral het belangrijkste is voor ons. Zijn er zo verkeerde verwachtingen die dat er bij jullie zijn als jullie samenwerkingen aangaan? Ja, ik denk wat ik... Je zei dat er juist ook van, er zijn altijd heel veel artiesten die op zoek zijn dan naar een manager of een label of een boeker en denken van, en als ik een manager heb, dan gaat het opeens gebeuren. Maar, en ik denk dat dat de grootste verkeerde verwachting is die dat je als artiest kunt hebben. Ik zeg ook altijd tegen mijn artiesten, als er één iemand in je project gelooft, dan moet jij toch zijn. En ik kan zo hard mogelijk pushen om uw project ergens te krijgen, maar jullie zijn wel degene die dat eraan moeten trekken. Je kunt als label en als management en als boeker kunt je echt gewoon een project superhard naar de juiste richting duwen. Maar de artiest blijft wel gewoon de kern van alles. En ik merk dat soms... Ik heb al met artiesten samengewerkt waar dat er gewoon duidelijk was van... dat ik bij wijze van spreken harder in het project geloofde dan de artiest zelf. En ik denk dat echt het grootste probleem is. En ook gewoon, dan inderdaad artiesten die denken... nu ga ik bij Live Nation tekenen en nu ga ik opeens de AB uitverkopen of op Pukkelpop staan. Terwijl dat is echt... Nee, zo. Jij moet al een visie hebben en een idee. Uiteraard, je moet niet alle mensen kennen. En wij kunnen nu alle contacten en eventueel ook al financiën en middelen aanreiken om dingen te doen. Maar je moet het wel zelf doen als artiest. Ik denk dat wel echt heel belangrijk is. Dat is voor mij wel een van de grootste dingen die ik wel vaak tegenkom. Ja, ik wou daar... Naar mijn ervaring heb ik dat wel heel hard meegemaakt, omdat Top Notch is sinds 1995 al de grootste speler in Nederlandstalige hiphop. Dus toen ik in 2016 dan mocht opstarten, was er heel veel verwachting. Dus elke artiest die tekende bij mij was van... wij zien Opposites, de jeugd van tegenwoordig, Kraantje Papi, Lil Kleine. Als we tekenen bij Top Notch, gaat het ook gebeuren. Dat is niet de realiteit. En net zoals Bert zegt, is van... ze vergeten dat zo'n artiest als Opposites in de jeugd ook gewoon al 10 jaar bezig waren voor dat succes. Dus die valse verwachting heb ik wel heel hard meegemaakt in het beginjaar dat ik Top Notch mocht starten. Terwijl ik was een one-man army, dat weet Bert ook. En zelfs ik moest nog groeien in die positie. En ik moest de Belgische industrie mee opvoeden dat we nu aan de slag gingen in België met dat genre. Dus dat was een pittige tijd, maar wel heel interessant. Maar die valse verwachtingen heeft wel voor veel commotie gezorgd. Dat kan ik wel zeggen. Ja, wij zien dat bij ons ook wel. Als wij een beginnende artiest tekenen, die denkt Live Nation is een grote speler in de industrie...
Ik ga, ik weet niet wat voor clubs kunnen doen, spelen op festivals, zoals Bukkelpop, Werchter, ik noem maar op. Maar dat is niet de realiteit. Allee, dat hangt echt van uw plan af. We hebben ook artiesten die wij tekenen, waar we in geloven. We hebben de nieuwe muziek al gehoord, maar er is nog maar één single uit die denken dat ze met één single inderdaad een AB Club gaan uitverkopen. Ja, dan moet je al heel veel geluk hebben, denk ik. Dus ik denk dat dat bij ons de grootste verkeerde verwachting is. Natuurlijk willen wij er als boeker alles voor doen om die dromen waar te maken op termijn, wanneer dat je in de juiste positie staat. Maar dat is niet altijd evident vanaf het begin. En ook terugkomend op het gegeven van een artiest zonder manager kan soms verwachten dat wij veel meer managementtaken ook op ons gaan nemen. Mm-hmm. Of die nemen onze raad daarvoor. En wij helpen met plezier. Maar ja, dat is ook een beetje een verkeerde verwachting op dat moment. Mm-hmm. Ja, en wat je toch ook wel soms hoort van artiesten die boos of gefrustreerd zijn, is dat er vooral geïnvesteerd wordt in de grote acts. De acts die geld inbrengen en minder in de kleinere acts of de opkomende acts. Hoe kijken jullie of hoeveel waarheid zit er in dat statement dat je vaak hoort van labels of boekers dan vooral? Ja, grote bullshit. Omdat ik praat dan wel als label en denk dat wij ook de... Niet zeg bedoeld of zo, wederom, maar... Wij investeren wel in het product waarmee een boeker het verhaal ook kan presenteren. En wij zijn gewoon een album. Wij investeren in een album waar zij weer een verhaal hebben voor festivals of clubs. En de manager is ook gewoon aanwezig om dat proces tussen ons ook dan weer te gaan coördineren. Maar ja, dat er focus wordt gelegd op grote artiesten en kleine, ik denk... Ja, ik probeer altijd metaforen van voetbal boven te halen. En ja, als je op de bank begint en je wordt ingevallen door de grotere speler die dan geblesseerd is, ja, je moet minuten maken. Ten eerste, dat is ervaring. En ten tweede, je moet schitteren op dat moment wanneer het aan u is om te overtuigen dat je de next best in wording bent. Dus je speelt zelf voor je positie binnen een label. Want omdat wij zo'n spreken Toerist 2 jaar geleden op nummer 1 stond, wil niet zeggen dat hij op dit moment op nummer 1 kan staan met een plaat van 2 jaar geleden. Mm-hmm. Sterker nog, die is geen muziek kan maken. De weg is vrij. Dus als wij komen met uw project, moeten wij die spot net claimen. En zoals Bert zegt, zowel de artiest moet geloven in zijn eigen muziek en zijn plek in de scene. Net zoals wij als label. En als er één iemand daar moet in geloven, zijn wij dan, omdat wij de grootste financiële risico dragen. En evenveel baat hebben dat zijn project in groene cijfers komt dan een A-artiest. Want in een A-artiest steken we nog meer geld in, is het belang nog groter. Maar het is al zoveel voorgekomen dat de kleinste artiest opeens meer streams doet dan onze A-artiest, waar we van dachten dat die nooit ging overtreffen. Dus momentum en geloof is daar heel belangrijk in. En ik heb echt geen krijtbord met mijn favoriet of zo staan. Het is gewoon van wie heeft zijn project en hoe groot en hoe is de scene ook mee aan het veranderen. Want 1 jaar is het afro dat heel populair is. Het jaar daarna is het drill. En straks zitten we terug in de boombap of in de housey hiphop. Ja, dat is allemaal momentum, maar een artiest moet ook geloven in zijn eigen product. Want ja, als je het zelf niet doet, gaat de radio het niet geloven, de blogs niet en geen enkel festival. Dus maar nee, dus voor mij is dat echt iets, is dat echt een taboe dat er een soort van ranglijst is. Dus echt niet, nee. Marie, ik weet niet of jullie er nog vanuit Live Nation op wilden ingaan. Of? Ja, we hebben zeker ruimte om jonge artiesten te begeleiden in hun boekingen. En wij willen daar ook wel op focussen, want natuurlijk willen wij wel gaan bouwen aan een duurzame carrière. En als die groot zijn, dan kunnen we wel zeggen dat we daar vanaf het begin hebben bijgestaan. En ik vind dat ook wel een beetje bullshit dat we meer gaan focussen op de grotere artiesten. Dat, ik
geloof daar niet in dat wij dat zo doen. Ja, ik als manager ga dat een beetje tegenspreken. Ik denk dat boekers en labels dat allemaal gewoon wel doen. Maar ik wil gewoon wel even een beetje relativeren. Er zijn een paar dingen die spelen. Ten eerste is het gewoon... Het is qua energie niet... Het kost meer energie om een kleine act te verkopen dan een grote act. Dat is gewoon zo. Ik bedoel, als Live Nation een net opkomende band op Pukkelpop wilt krijgen, dan gaan die veel meer moeite moeten doen dan voor Blackwave. Blackwave is bij wijze van spreken een mail sturen. Hey, Blackwave, zondag is dat oké? Okay? En dan gaat Pukkelpop sturen. Ah ja, dat is goed. Al ja, nu overdrijf ik, hè. Maar dus op dat vlak is er gewoon... Kruipt gewoon veel meer energie in kleine, jonge acts dan in grote acts. Net zoals bij labels. Als jij een act op Studio Brussel of Radio 1 wilt krijgen die nog nooit een track op die radio heeft gekregen, ga je daar veel meer energie en veel meer moeite in moeten steken dan een act... toerist naar Radio 1 vliegen, dat zal nu niet zoveel moeite zijn. Die zullen waarschijnlijk wel zeggen, oké, kom, we gaan het in rotatie steken. Dus op dat vlak denk ik gewoon dat labels en boekers heel veel energie in kleine acts moeten steken. Als het gaat over middelen, gaat het gewoon ook over hoeveel dat zo'n artiesten renderen. En dan denk ik ook dat wel logisch is dat de promobudgetten en de budgetten die dat zo'n bedrijven tegenover een grote artiest zetten, gewoon groter zijn, want de return is gewoon hopelijk ook groter. Jo, en dan denk ik business. Ook niet dat je flauw moet doen en zeggen dat dat niet zo is. Nu, als er een kleine act is waar dat je super hard in gelooft, dan denk ik dat dat ook wel kan. Dat een label of een boeker zegt, oké, kom, we gaan hier alle registers opentrekken en we gaan er gewoon 100% voor gaan. Maar naar mijn ervaring is dat wel vaak... relatief tot hoe dat de act ook al op voorhand was aan het doen. Maar dan gaat het echt over, voor mij, over geld en niet over tijd. Want ik geloof wel dat... zoals ik zei, ik geloof dat er bijna meer tijd moet gestoken worden in kleine acts dan in grote acts. Ja, ik spreek u dan weer tegen. Gewoon pingpongen, nee. Het belangrijkste aan mijn vak is net development, artiesten tekenen. En... daar bestaat mijn job uit. En om van die artiesten artiesten te maken, dat is het beste verdienmodel voor ons, omdat je start heel laag financieel. En die halen, naar mijn gevoel, 60% meer revenue dan de artiesten. Omdat, en dat is wat ik daar juist bedoel met momentum. Je blijft niet voor altijd die frisse artiest. Mensen zijn op zoek naar iets nieuw, iets fris. En dat moeten wij aanbieden. Maar naar mijn gevoel moet je evenveel tijd erin steken in artiesten of de nieuwe. Het verschil is gewoon dat artiesten gewoon al een imago hebben en een platform waar ze op kunnen teren. Dus we hoeven ook minder energie te geven op een bepaald moment. Maar dat is het doel voor alle artiesten. Dat is het doel om net die kleine artiesten daar te krijgen. En ik zal deze voor eeuwig moeten vertellen, maar Dikke is het beste resultaat daarvoor. Ik heb die jongen getekend toen hij 2000 volgers had. Ik geloof daar heel hard in. En binnen 6 maanden had hij nummer 1 album in België. Hebben in die tijd Live Nation aan boord gekregen. En dat is het perfecte voorbeeld van momentum en development. Ik heb zijn album met €10.000 gemaakt. Ja. We hebben daar snel ingelopen, om het zo te zeggen. Dus dat is veel interessanter ook als we met zo'n artiesten succes kunnen boeken. Want succes is veel sneller voelbaar. Want als ik hem al €10.000 voorschot had gegeven, dan hadden we nog geen euro gemaakt. Dus ja, het is complex, maar het is ook wel heel simpel. En development en nieuwe artiesten is de kern van mijn taak. En zo voeden wij ook heel de rest daarmee. Een radio, een boeker, een manager. En ook omgekeerd natuurlijk. En zij kunnen ook iemand naar ons toe brengen. Maar dat is het belangrijkste. Nogmaals, metafoor voetbal. Je moet de nieuwe gasten inzetten, want de gouden elftal, die kunnen we nu niet meer inzetten, want die hebben een beenkramp na 2 minuten. Dus het zijn de docu's en zo die je nu kansen moet geven.
en veel sneller geld zullen verdienen, omdat die anderen het wel hebben opgebouwd voor hun. Maar dat is nu eenmaal bij alles, denk ik, zo, dat je fris moet, die frisheid moet komen. Ja, ik wil er nog heel graag verder op ingaan, maar ik zie dat de tijd snel gaat. Dus ik wil eens even kijken of dat er vanuit het publiek vragen zijn. Ja, deze jonge heer met zijn zwarte pet van voor. Dank u. Ja, ik wil eigenlijk vooral ingaan op dat laatste, of vooral mijn bedenking daarover meegeven. De investering die je steekt in kleine of grote artiesten, is dat ook niet een beetje afhankelijk van de grootorde van een welbepaald artiest? Ik denk als je een optreden geeft voor ik ga overdrijven, Beyoncé, dan ga je kijken naar letterlijk elk detail van screen dancers tot aan letterlijk welke catering dat er van achter gaande is. Terwijl als een dikke een optreden ergens gaat geven, dan zorg je dat die zijn een DJ en zijn een PA goed op elkaar afgesteld is en geeft een optreden. Dus in principe is dat toch zo'n beetje perceptie van bepaalde artiesten, om te denken dat er meer tijd wordt gestoken in de grotere artiesten dan eerder effectief het feit dat je hebt een begroting van een miljoen of je hebt een begroting van 10.000 euro. Maar in principe is dat evenveel moeite, eigenlijk, afhankelijk van het budget dat beschikbaar is. Maar dat is wel wat ik eigenlijk hoorde. Hè. Het verschil tussen jonge acts steekt je heel veel tijd in, moet je heel veel achter zitten, maar gaan misschien minder grote budgetten naartoe. Terwijl bij de grote artiesten steekt misschien het geld, wordt geïnvesteerd, maar minder tijd. Ik ga gewoon weer een metafoor gebruiken. En dus... Geen voetbal deze keer. Als uw eerste kind 8 jaar is, ga je zijn pampers niet meer verversen, maar van uw 1-jarig kind, omdat die heeft gewoon meer aandacht nodig op die moment. Die andere heeft al op zijn eigen benen leren staan. En dat komt misschien zo over, maar als ouder heb je liefde voor alle twee. De ene heeft gewoon op die moment meer aandacht nodig. Maar het einde van de dag wil je ze alle twee zo snel mogelijk uit huis. Dus. Maar ja, ik vind dat wel ook een interessante om, bij Maries te horen. Want ik denk dat de samenwerking met een artiest van een label en een manager nog net iets intenser is dan, denk ik, met een boeker. De tijd en de investering. Hoe gaat dat vanuit een booking agency? Ja, het is wel zo wat Bert zegt. Voor een Black Wave of een dikke krijgen wel rappers een aanvraag voor een festival. En dan gaat dat redelijk snel. En zijn we daar niet mega veel tijd aan kwijt. En voor een jonge artiest zullen we wel moeten gaan pushen naar festivals om die op de line-up te krijgen. En zullen we wel wat meer tijd moeten investeren om die naar de buitenwereld te krijgen bij de programmatoren en zo. Hetzelfde voor het clubcircuit ook, denk ik. Iedereen heeft al van die namen gehoord, dus... Daar zit al groot geloof in. Dus wij moeten wel met de jonge artiesten onze visie en onze... dat wij daarin geloven gaan overbrengen. Maar ik merk ook wel, in de sector zijn er heel veel programmatoren die iedereen een kans willen geven. Dus dat gaat ook wel, maar het vergt wel wat meer tijd dan inderdaad een Black Wave of een dikke. Bert, sorry. Je wou iets zeggen. Ja, ik denk dat er gewoon in het begin van een artiestencarrière wordt er gewoon heel veel passie in gestoken. En dat is langs alle kanten. Dat is via boekers, dat is via labels, via managements. Maar evengoed via de mensen die je videoclips gaan maken, die gaan dat bij wijze van spreken ook voor een appel en een ei doen. Omdat die gewoon geloven in dat project. Maar op een bepaald moment, en ik denk dat dan... Ja, dat is dan professionalisering. Professionalisering betekent gewoon, er begint geld mee gemoeid te geraken. En wij kunnen met Black Wave niet meer tegen een regisseur zeggen, hey, wilde jij voor 300 euro een video voor ons gaan maken? Dat klopt gewoon niet meer. En dus ik denk dat daar dan gewoon het grote verschil zit. Bij beginnende acts moet er gewoon veel tijd en energie en passie in gestoken worden. En dat is omdat mensen erin geloven, op eender welke manier. Terwijl dat op een bepaald moment heb je gewoon geld om erin te steken. En het is, vanaf dat je geld hebt om in iets te steken, dan kun je, dat is wat jij ook zegt. Hè. Ik bedoel, als je een miljoen hebt om je dansers en je techniekers en zo te betalen, dan zult je wel de beste techniekers en de beste mensen hebben die dat daar ook met plezier tijd in gaan steken.
Maar als jij in het begin inderdaad dikke zei of zo, dan... Ja, dan en als een dikke met 10 dansers op het podium wilt staan, dan zal die heel veel moeite moeten doen om de juiste mensen gepassioneerd te krijgen om die shows met hem mee te dansen. Dus ik denk dat dat gewoon een heel groot verschil is. En dat daar dan ook gewoon de taak als manager is om al die mensen super gepassioneerd te krijgen. En de aandacht bij je act ook te houden. Yes. Zijn er nog vragen uit het publiek? Alan? Hallo. Amai, het is bizar mezelf. Sorry, bij te horen. Maar voor mij een concrete vraag. Als we professionalisering hebben over binnen hiphop, in België spreken we altijd van internationaal. Want er is geen nationaal verhaal als het gaat over heel onze hiphopartiesten. Ook nationaal krijgen ze niet altijd even goede aandacht. Onlangs wordt distinct een artiest van hier in Antwerpen die de Trace Awards wint. Niks over gelezen in de nieuws. Allee, ik het toch niet. Gaat het niet over... de Belgische muziekindustrie, professionalisering, met andere woorden, omgaan met de culturen die bestaan, ondersteunen of de gatekeepers ook misschien bewust laten lijken dat ze eigenlijk niet met hiphop aan de slag meegaan. Ik weet niet, misschien vaker gesteld, maar is het niet de Belgische scene die zich moet professionaliseren en niet dat de hiphop scene zich moet professionaliseren? Want die hiphop scene is wel geprofessionaliseerd, maar niet in België. Ik denk dat de Vlaamse media zich moet openstellen voor hiphop. En that's it, eigenlijk. Zoals gezegd, er wint een jongen uit Zureborg. Er wint een globale awardshow. Trace Award. Distinct. En er is zelfs geen Gazet van Antwerpen die hem de flowers geeft die hij verdient. Maar dat zit hem dus in genre. Want met alle respect, maar als Tamino of zo iemand iets haalt in UK... dan hebben we het allemaal geweten. En je ziet ook de laatste jaren alles verdwijnen rondom hiphop. Q-Music heeft Q-Downtown opgegeven. Studio Brussel heeft Hooray opgegeven. En men heeft Urbanize verschoven naar een weekend zonder live of bezoekmogelijkheden. Ik kan echt blijven gaan, maar ik denk dat daar mindere schuld van label management of boeker of zo zit. Ik denk dat daar gewoon platform een groot vraagteken is en hoe het kan zijn dat een artiest die inderdaad in heel de wereld goud of platina is, waarom krijgt hij geen airplay in het land waar hij van afkomstig is? Dus, en daardoor ook geen awardshows wint in België, want er geen airplay is. Zelfs geen nominatie krijgt. Ja, nu nominatie, voilà. En ja, het probleem ligt veel dieper en dat is... Ja, mensen die mij kennen, ja, ik ben gewoon activist op dat vlak, maar wij krijgen nog steeds niet de juiste aandacht na al die jaren. En dat is pijnlijk, maar nogmaals, dat is brandstof voor het werk dat we doen. Vertaalt dat zich ook naar boekers? Voelen jullie dat ook? Dat het moeilijk is om eigen hip-hop labels binnen Vlaanderen, België, op de grote festivals, op grote podia te krijgen? Je bedoelt artiesten? Of? Ja, bijvoorbeeld wat dat ook rondgaat in de scene, hè, we zitten wel heel hard in de scene, is zo dat elke grote hip-hop, elk groot festival, maar bijvoorbeeld één lokaal hip-hop talent zal boeken, dat daar geen grote ruimte wordt gemaakt voor meerdere, bijvoorbeeld Belgische, vooral Vlaamse artiesten, dan Franstalig, Brussel is nog anders. Ja, ik denk dat er wel ruimte wordt gegeven, maar dan in mijn mening vaak dezelfde artiesten. Mm-hmm. Die op dat moment actueel zijn. Of... Ja. Maar is dat ook niet een beetje het probleem? Wat is actueel en voor wie? Want een Distinct is voor mij super actueel. Mm-hmm. En die hoort bij mij in mijn ogen gewoon op een kleurcafé bij wijze van spreken. En nogmaals, dat kan niemand u kwalijk nemen, maar waarom weet die boeker dat niet? En op basis van wat is die boeker van het festival trouwens? Wat zijn voor die dan de vereisten? Want je hebt gewoon een globale hit.
Maar ja, je ligt niet op het, in het bovenste schuif van opties voor dat komend jaar. Dus, dat vind ik een heel moeilijke. En dat zie ik al jaren natuurlijk. Hè. Pas op, hè, we hebben heel veel artiesten die wel dat gewoon kunnen, maar ja, Dikke zijn eerste jaar of zo, kan ik ook herinneren dat dat ook heel moeizaam was. En het is natuurlijk normaal om te bouwen, maar je hebt wel een nummer 1 album gehad. Dus. En op zich ook radio meegekregen. Dus wat houdt dan, wat houdt sommigen tegen dan om daar een platform aan te bieden? Dat is waar ik echt na al die jaren nog steeds geen antwoord op heb. Ja, ik heb het gevoel dat, zeker in Vlaanderen, dat er gewoon weinig echt een scene is of zo. En ik denk dat dat een heel groot probleem is gewoon. En ik weet ook, ik ga niet zeggen dat ik een oplossing heb of zo. Maar als je dat vergelijkt met dan inderdaad Franstalig België, daar voelt je gewoon dat daar echt een scene is. Terwijl dat in België heb je een hoop rappers die daar individueel hun ding doen. En ik denk dat dat is gewoon een heel groot probleem. En dan zie je dat ook, ja, wat is het succes van Topnotch? Ja, dat is gewoon dat die op een bepaald moment... Al ja, had je daar dan inderdaad Lil Kleine en Ronnie Flex en al die gasten die dat gewoon samen echt iets supercool hebben gedaan. En opeens had je gewoon een soort community. En uit die community komen dan ook gewoon nieuwe coole acts. En hier in België, ja, en zeker in Nederlandstalig hiphopland, heb je dat gewoon veel minder, denk ik. Stikstof is een van de uitzonderingen en rond stikstof beweegt er wel iets en daar komen dan ook wel wat nieuwe talenten boven bubbelen. En je merkt dat gewoon dat dan eigenlijk in hoe zeg je dat, in de slipstream van zoiets als stikstof wel gewoon nieuw talent naar boven komt. Maar in de rest van België mis ik dat zo wel. Ik had dan, ja, lang geleden Eigen Makelij en zo, die dat dan wel coole dingen waren aan het doen en dat dan op een bepaald moment wel misschien dat potentieel had. Ik denk dat ze gewoon op die moment net iets te vroeg waren, bij wijze van spreken. Maar voor de rest heb je dat wel, of niet op die manier in Vlaanderen. En ik moet ook wel toegeven, ik ben daar ook veel minder mee bezig met Nederlandstalige hip-hop. Want Black Wave is... Een heel succesvolle Belgische hip-hop act. Maar laten we... ik denk dat we ook gewoon realistisch moeten zijn. En ik als manager ga ook wel zeggen dat Black Wave voornamelijk een pop act is. Of zeker zo wordt bekeken als de media. Door de media. Dus ik zou zeker niet Black Wave als een hip-hop... een Belgische hip-hop act. Dat is gewoon een internationale... hip-hop act met veel pop-invloeden. Ja. Sam, ik vind dat iets super interessant wat je daar zegt, maar ik ben even aan het zoeken naar organisatie, want ik weet niet of wij kunnen doorgaan of dat wij moeten afronden. 5 minuten. Afronden? Ja. 5 minuutjes, oké. Okay. Ja. Ja, ik wou gewoon nog toevoegen van... het is heel moeilijk om een scene te creëren als er nogmaals geen platform of podium voor die artiesten is en dat die enkel zichtbaar is in onze buurlanden. Onze Waalse artiesten gaan allemaal naar Frankrijk, omdat ze daar... Ja, super kut om te zeggen, maar Damso wint wel awards in Frankrijk als Belg. Wint van alle Franse artiesten die er zijn. En in België wordt hij uitgespuwd omdat hij bitch zegt in 1 nummer en gecanceld wordt en geen Rode Duivel liedje kan maken. En al onze Vlaamse artiesten willen naar Nederland, omdat ze daar wel bitch mogen zeggen. En ook gewoon letterlijk daar willen zijn, omdat ze daar wel een scene voelen. Een radiozender als FunX en Edeleen Bars. Dus omdat wij net die mediakanalen niet hebben, is er voor een nieuwe artiest ook geen nood om iets te behalen in België. Wat super frustrerend en... ergens om te zeggen, maar dat is gewoon de realiteit. Dat is ook exact de reden waarom ik nu ben gefusioneerd met Nederland terug. Omdat ik ben, ja, we zijn muziek aan het uitbrengen waar meer Nederlanders naar luisteren dan Vlamingen. Waar meer Nederlandse mediaplatformen aandacht aan geven dan Vlaamse. Dus ja, ik ben sinds 2016 deze aan het doen. Hoe lang moet je nog op de deur kloppen?
Maar in Nederland zijn veel platformen ook uit de community zelf gekomen. Hè? Oh, al ja. Kijk je naar 101 Bars bijvoorbeeld. Hè? Ja. Maar dan wel met steun van BNN, dat dan wel financieel en nationaal u een platform biedt. Het creativiteit start uit de community, maar je krijgt gewoon die backup van een ja, de gigant als BNN en nu NPO. Dus het is zelfs verschoven dat mensen zijn gewoon aan het vechten om de brand 101 Bars. Dus. En je kunt niet zeggen dat het niet populair is. Het wordt meer bekeken dan de grootste shows van Nederland, waar veel meer geld wordt ingestoken. Dus. Oké, dank u. Dank u, Marie, Sammy en Bert. We nemen hiermee uit dat we als community ons sterker en harder moeten gaan laten horen. Dus dank u om hier mee deel te nemen aan het panel. Dank u aan iedereen om mee te volgen. En ja, ik weet niet wat de volgende panel is, maar blijf gerust zitten voor de volgende. Free Palestina!